Wat is het weer een ongelooflijk mooie avond vanavond. Hé, wat hij wordt, ja. Wat is die, van wie is die? Heb je dat zo snel gedaan tijdens je dans? Ik weet niet hoe Natasja dat zo snel uit hebt getrokken, maar... Jevgenia. Ik ben even sprakeloos. Maar van het dansen of van het slipje? En. Oké, okay, even terug. Lorenzo, wat ben jij fantastisch met je extreme motions. En natuurlijk, ik had niet anders verwacht. Twee extreme goede dansers kunnen alleen extreme mooie show op het podium neerzetten. Ongelooflijk. Jullie kennen absoluut geen grens in de dans. Alles klopt bij jullie. Technisch niveau, artistiek niveau, partnering, letterlijk alles. Jullie zijn een geweldige koppel samen. Marco? Ik denk ook dat wij soms niet beseffen met wat voor speels gemak jullie deze choreo eigenlijk uitvoeren. Want het gaat zo makkelijk af bij jullie. Het is water, het is lucht en het vloeit allemaal zo mooi in elkaar over. En jullie hebben een hele intense inleving. Want ik vond jullie ook allebei een beetje acteurs, weet je wel. De psychedelische kwam er echt wel in uit. En nou ja, wat heb ik hier nog allemaal op staan? Het was geweldig en... Eigenlijk vind ik jullie ook samen een hele mooie balans hebben. Dus ik vond het, om het in het thema te blijven, heel psychedelic. Jan? Ja, dit was gewoon een briljant optreden. En het is wel mooi, want jullie passen heel mooi bij elkaar. Want Lorenzo heeft heel veel trucs. Die kan Natasja ook. Dat zagen we op die tafel. Vervolgens heeft Natasja heel veel techniek. Die heeft Lorenzo weer in huis. Dus jullie zijn heel erg aan elkaar gewaagd, inderdaad. En dat maakt jullie een heel erg mooi koppel. Ik vind jullie twee supertalenten. Ik vind dit als optreden, wat mij betreft, gedeelde eerste plek met de Paso Doble. En ja, ik zou jullie vier het liefst in de finale zien. Vond het fantastisch. Zo. Dan de man. That's about as close to perfection as we will see on this stage. So it maybe happens once, twice at the most per season, that two dancers come together at the right time with the right choreographer, and he gives you a great piece of choreography, Laurent, and you guys perform it like that. I mean, that is one of, if not the best moments we've had on this stage. Absolutely, you guys were absolutely perfect. Zo. En Natasja, nou weet ik dat jij vanmiddag tijdens repetitie deed je iets met de tafel en toen had je je kin bloeden. Ja. Maar is het nu, is het goed gegaan? Ja, het voelt wel oké. Levensgevaarlijk ook dansen, hè, met Lorenzo aan die tafel.
Dit